Op 21 maart 1981 kwam het meest geliefde karakter uit Engeland om het leven. De dokter van de serie Doctor Who viel van de radiotelescoop bij Jodrell Bank Observatorium. Een val van zo'n 40 meter. Het betekent het einde van het tijdperk van Tom Baker, die in maar liefst 172 afleveringen op iconische wijze de rol van de dokter vervulde. Tom Baker was niet de enige. In de film GoldenEye viel geheimagent 006, gespeeld door de beroemde acteur Sean Bean, van de destijds grootste telescoop ter wereld, de Arecibo-telescoop. For England, James? No. For me. Dan was het niet helemaal chockerend, want maar liefst 24 karakters die Sean Bean gespeeld heeft, kwamen op het witte doek te overlijden. Ik heb zelf een aantal jaren bij Jodrell Bank Observatorium gewerkt. Toen ik daar nog nieuw was, ontvingen alle medewerkers een e-mail over ene Mrs. Peregrine die dood was aangetroffen in de grote radioschotel. Mijn verbazing nam nog verder toe door een tweede e-mail van de medewerker die graag wilde weten waar Mrs. Peregrine begraven lag, zodat zijn vriend Ken kon dansen op haar graf. Het bleek dat Ken een fan is van de duivensport en Mrs. Peregrine een valk die al jaren in de telescoop leefde. Maar het is niet alleen de hoogte dat monstertelescopen zo dodelijk maakt. Radiotelescopen zenden levensgevaarlijke straling uit. Zo blijkt dat de Chinese telescoop genaamd FAST een elektromagnetisch veld heeft dat een bedreiging vormt voor alle mensen die er in een straal van 5 kilometer omheen wonen. Althans, dat beweert Trouw in dit artikel. De redactie schreef dat de straling van radiotelescopen kan leiden tot stralingsziekte dat gepaard gaat met misselijkheid, diarree of in het uiterste geval kanker. En daarom moesten bijna 10.000 mensen gedwongen verhuizen. Dus ja, blijf uit de buurt van radiotelescopen. Dodelijk zijn ze. Geen wonder dat ze alleen gebouwd worden op plaatsen waar weinig mensen wonen. Daarmee minimaliseren we het aantal slachtoffers van die nieuwsgierige wetenschappers. Wat? Beste Trouw. Het artikel getiteld China verhuist 9110 burgers vanwege telescoop bevat een aantal onjuistheden. In het bijzonder schept het artikel de onjuiste suggestie dat een radiotelescoop gevaarlijke straling kan produceren. Dit kan leiden tot zorgen onder de bevolking over bestaande radiotelescopen in Nederland, zoals de Dwingelo-telescoop, de Westerbo-telescoop en LOFA. U stelt: het elektromagnetische veld van de telescoop vormt een bedreiging voor de mensen die er in een straal van 5 kilometer omheen wonen. Dit is onjuist, omdat 1. De radiotelescoop produceert geen elektromagnetisch veld, noch straling. Het luistert louter naar de radiogolven uit het universum. 2. De radiogolven uit het universum zijn volstrekt onschadelijk. 3. De mensen zijn verhuisd juist om te voorkomen dat zij zelf radiogolven uitzenden, zoals bijvoorbeeld via mobiele telefoons en wifi die de waarnemingen van de telescoop verstoren. U vervolgt uw stelling met: veel straling kan leiden tot stralingsziekte. Deze stelling is alleen juist voor ioniserende straling.
Hieronder valt ultraviolette straling, röntgenstraling en gammastraling. Radiogolven vallen hier niet onder. De energie in radiogolven is eenvoudigweg veel te laag, met een factor van 1 miljoen, om schadelijk te kunnen zijn. U schept met deze zin de indruk dat er een verband bestaat tussen radiotelescopen en stralingsziekten. Ik verzoek u bij deze vriendelijk om dit te rectificeren. Ik stuurde deze e-mail in 2016 namens Stichting Astron naar de krant Trouw. Zij hebben het artikel vervolgens halfslachtig aangepast. Maar ze weigerden hun eerdere onjuiste en schadelijke stellingen te rectificeren. Het blijft een relevant verhaal. China heeft een heel dorp met vele duizenden mensen gedwongen te verhuizen. Niet omdat er sprake was van gevaarlijke straling, maar omdat de sterrenkundigen een heldere hemel wilden hebben. Hoe zit dat in Nederland? Wij hebben ook radiotelescopen, vooral in Drenthe. Telescopen van Stichting Astron. Maar die zijn gebouwd op plekken waar destijds weinig mensen wonen. En nog voordat er mobiele telefoons kwamen, heeft Stichting Astron een radiostille zone ingesteld in de kilometers rondom de telescopen. Zoals bijvoorbeeld bij Dwingelderveld en Kamp Westerbork. En daar hebben we ons aan te houden. Astron klaagt regelmatig dat mensen zich niet houden aan de regel om je mobiele telefoon uit te zetten. Maar hoe doen de Astron-sterrenkundigen dat dan? Hebben ze geen wifi? Gebruiken ze geen mobiele telefoons? Ja, Stichting Astron heeft gewoon wifi. Ja, sterrenkundigen gebruiken gewoon mobiele telefoons. En ja, de telescopen hebben daar last van. Maar als andere mensen mobiele telefoons gebruiken in de radiostille zone, dan schrijft Astron dat in de krant. Hypocrisie. Het voorwenden van geloof, gevoelens, moraal of deugden, zonder daar volledig achter te staan, of de daaraan verbonden normen en waarden zelf in praktijk te brengen. Zie ook Stichting Astron. Maar ja, Stichting Astron heeft het wifi nou eenmaal uitgevonden. Althans, dat vertellen ze graag. Wifi is onderdeel van een groot aantal technologische ontwikkelingen om computers met elkaar te verbinden. Deze zijn genaamd IEEE 802. En één daarvan, IEEE 802.11, is ontwikkeld door CSIRO, een Australische organisatie. Een van de personen die daar destijds aan werkte, is de Australiër John O'Sullivan. En John O'Sullivan heeft in het verleden samengewerkt met Astron-sterrenkundigen aan een techniek die vergelijkbaar is met de techniek die hij voor CSIRO heeft ontwikkeld. That's it. Dit is de historie van het wifi. Het vermeldt bedrijven als Nokia, LSI, Apple, Bell Labs, IBM. En de vader van wifi is ene Vic Hayes. Nergens staat John O'Sullivan, nog Drenthe, nog Astron. Dus, dit artikel is een beetje overdreven. Maar daar zul je Astron niet over horen klagen. Zelf noemen ze wifi ten onrechte een van de Astron-innovaties die een grote impact hebben gehad op onze economie en maatschappij. De overige voorbeelden mag je ook gerust met een korreltje zout nemen. Dus, misschien dacht de redactie van Trouw wel, nou, zolang jullie onzin blijven uitkramen, hoeven wij onze onzin over jullie radiotelescopen niet te rectificeren. Zijn telescopen dodelijk? Ja. Sommige monstertelescopen zijn tientallen meters hoog en wegen vele tonnen.
Af en toe gebeuren daar ongelukken mee. Soms met dodelijke afloop. On November 15th, 1988, a 300-foot radio telescope in Green Bank, West Virginia suddenly collapsed. It happened at about 10 o'clock on a clear night with no strong winds. When the observatory staff showed up to work the next morning, they were greeted by a huge pile of wreckage. Maar, voor zover ik heb kunnen vinden, zijn telescopen op een witte doek dodelijker dan in het echte leven. En gevaarlijke radiostraling? Tja, stond toch in de krant? Dit is het echte gevaar. Dat wij, het publiek, niet kunnen vertrouwen op wat kranten schrijven en wat wetenschappelijke instanties ons voorschotelen. Wanneer kranten onzin schrijven, wetenschappers niet aan de tand voelen en zelfs niet eens rectificeren wanneer ze de fout in zijn gegaan, verdwijnt de geloofwaardigheid van zowel de krant als de wetenschapper. Waarheid wordt dan vloeibaar. Vraagstukken over onderwerpen als COVID, 5G of de opwarming van de aarde verdienen een helder en eenduidig antwoord. Maar zonder vertrouwen in experts en een medium waarin ze het woord doen, kun je mensen niet overtuigen van waarheid. Dus is het belangrijk dat kranten en wetenschappelijke instanties te allen tijden oprecht en eerlijk spreken en handelen. Als ze dat nou eens zouden doen, dan kunnen wij ermee leven dat we hier en daar geen wifi mogen gebruiken.